Toen ik 5 jaar was, toen heb ik botkanker gekregen. Ja, toen moest hij geamputeerd worden. Ja. Dat is heel heftig. Ja, nogal. Hoe heeft u dat als ben ervaren dat u een stuk van die voet mist? Nou, in het begin was het wel even wennen. Maar op dit moment ja, zie ik dat niet meer echt zo. Het is, ja, ik voel me niet heel erg anders dan iemand met 2 benen. Joël de Jong is 14 jaar. Hij is gek op sport en hij is goed. Maar zonder sportprothese is het een probleem. En geld om hier aan te schaffen is er net. Een goede sportprothese is gauw zo'n 10.000 euro. Dus stiet Joël vaak langs de kant. Iedere maandagmorgen hadden we zeg maar een afspraak bij de OIM. Dat was de prothesemaker van, die is in Leeuwarden. En iedere keer moesten we dus heen om hem te laten maken. En wat voor gevolgen heeft dat gehad? Ja, dat ik gestopt ben met voetbal. De consequenties zijn grut, want Joël had al 2 jaar net meedien om gymnastiek op squallen. Dit zijn allemaal kinderonderdelen die bij dit been horen. En ja, met mijn lengte en gewicht kan hij het niet heel erg aan. Iedere keer als ik een bal moet schieten of een bal blok met mijn been, dan ja, of hij schiet los of ja, de voet die krakt door. Ja, dat is erg vervelend. En wat is nou het verschil met een sportprothese dan? Zo'n sportprothese is eigenlijk een soort veer. Een veer met een soort spleet aan de onderkant. Dat maakt het wendbaarder, zodat je van de ene kant naar de andere kant kan. En ja, je komt sneller vooruit, omdat die veert. Dat is echt, ja. Wat zou het voor jou mooi wezen als zo'n ding hier is, hè? Ja, precies. Dan kan ik weer gewoon meedoen met de gymlessen en bijvoorbeeld tennis. Ja. Wat zou het voor die leven betekenen als dat zou wezen zou? Nou, kijk, dan ben ik gewoon ja, bijna net zoals anderen. Dan kan ik gewoon overal aan meedoen. En aan de gymlessen bijvoorbeeld. Dan hoef ik niet aan de kant te zitten. Maar een cijfer op gym, dat mat wel. Dus helpt hij de juf. Ja? Ja, gefloten, keurig door Joël. Ja, het is heel frustrerend, want ja, je wil er eigenlijk zelf gewoon staan. Ja, Nou ja, dan dit maar. ja precies. Fluiten. Helaas, ja. Ja, fluiten. Maar weer opletten. Ja, ik moet erop letten. Ek de gemeentekinderen net een heel soort ontwaan. Alhoewel de wethouder van Haans zijn best wel dwaan wil. Joël en Simem zieken met hem naar een oplossing. We hebben nog wel wat andere regelingen, hè? Wat sportstimuleringsregelingen binnen de gemeente Harlingen. Nou, die wil ik wel aanwenden om gewoon een bijdrage te kunnen leveren aan die prothese. En verder hebben we met elkaar hebben we gekeken naar wie we zouden kunnen benaderen om gewoon geld op tafel te krijgen. En als laatste hebben we het Foppenfonds benaderd. Dus nou ja, door die 3 acties zouden we zeg maar die 9.000 à 10.000 euro op tafel moeten krijgen. Oud-trainer van Jereveen, Foppe de Haan, is de man achter het fonds. Hij komt naar Haans en moet het Joël. Ja. Dit is het slachtoffer. Nou, dat is een goede woord, hè? Hallo, Joël. Joël. Sta je wel Fries? Ja, een beetje. Iedere zaterdag als ik een wedstrijd had met voetbal, toen ging mijn been kapot, zeg maar. Oh. Dus we hadden, En waardoor gaat het dan kapot? ja, soms moet ik een bal blokken met mijn been, dan schiet hij los. Of de voet gaat helemaal kapot, die is er dan doormidden. Dit is zijn normale leven. En hij is zo gewoon op school gymnastiek doen maken en mijn jongens voetballen altijd maar enigszins kennen. Ja, en ja, ik vind dat daar beter naar jongeren moet. Het wordt net vergoeden. Nee. We zijn altijd maar strenger die worden de laatste jaren, dat heb ik wel ontdekt. Hè. Dus het is volle meer albaken, hè. Van dat mij willen dat men net van die WMO. Ja, het komt natuurlijk dat er op andere manieren een hele hoop beroep op dienen wordt. Maar goed, het is zo. Maar de hulp is gewoon iemand die even informeren kan of nou ja, een soort loket waar je wezen kan en zeggen van oké. Je moet wel een hele hoop zelf doen, dat is gewoon zo. Hè? Dus je moet tik te vallen weten.
Of de mensen van het fonds bijvoorbeeld. Nou, dat vinden wij van het fonds net leuk. Eigenlijk vinden we, want we zijn van Noord-Friesland eigenlijk. Hè? Dus oké, prima, maar helpen kunnen en het past binnen uw statuut naar dood. Maar het is eigenlijk te gek voor dat maat. We hebben ook net een campagne achter de rug waarin we mensen met een beperking graag willen laten sporten. Daar doen alle Friese gemeentes aan mee. Sport Friesland zit daarbij in. En dan als je iets dieper gaat, dan kom je er dus achter dat dit soort mensen gewoon altijd tegen problemen aanlopen. En dat is eigenlijk te gek voor woorden. De eerste wedstrijd die jij komt, ga ik aftrappen. Laten we dan afspreken. Oké. Hartstikke leuk. Prachtig. Joël is een echte trossetter. Sport is in Libben. Tennisje, dat slaagt nog krek. Verliezen hier wie hij zelfs clubkampioen. Maar met deze prothese slaagt het dat net weer. Met tennis is het minder erg dan met voetbal en met gymlessen, zeg maar. Maar toch altijd nog oppassen. Ja, toch altijd nog oppassen. Want hij giet dan nog wollen stikken. Ja, dan beweeg ik wat te fel met mijn voet en dan gaat hij door midden. Joël is een talent. Dat is intussen ik ondutsen in Papendal. Joël traint mee met het jeugdteam van de Paralympiërs. Met een bleed die hij leren mee. Als die daar nou in ontwikkeling is, of als het met zijn sportprothese met tennis verder is, zullen wij die dan op Paralympics ooit? Het zou heel mooi zijn natuurlijk, maar ja, dan moet er nog wel heel veel gebeuren. Maar eerst met die sportprothese te komen. Precies, het zou heel mooi zijn. Ja. Nu is het Joël dan dit geval. Die gaan we hier ook helpen, we gaan het voor elkaar krijgen. Maar ik weet zeker dat dit op veel meer plaatsen in Nederland speelt. Dat veel meer kinderen hier last van hebben. En dat is eigenlijk wel idioot. Het zou eigenlijk vanzelfsprekend moeten zijn dat ook kinderen die een prothese nodig hebben mee kunnen doen aan sport.